Een oor een het onder de riem stekken in deze coronatijd. Dat is wat Marijke Bloem en Ali Dekema doggen. De twee dokkemers binnen een soort on het vreubeljen, zat ze dat zelfs nemen. Ze maait ze lietse dinkjes, die ze boeten door voor een oor der lezen. Ik ben een vergeet me niet aan het haken. Dat is echt voor mensen die eenzaam binnen en zodat mensen een kaartje sturen naar mensen die echt eenzaam binnen. Die hang ik dan op en dan hoop ik dat mensen het meenemen en u eens even een berichtje sturen. Ik maak al je theetips. Lietse skaaltjes voor mensen, die bestip ik. En ik dan het dan in de oven, die lezen overal del. De twee vriendinnen besteeg je een soort tijd on het vreubeljen. Als ze weer een paar blom of onderzetters makken ha, stappen ze naar boeten. In dokken, maar ook op oren plakken, litten ze het gwot voor een oor achter. Nou, we hebben iets in deze coronatijd. Willen we meestal toch eventjes een vrolijk ietsje op de dij brengen. En dan, als ze dit dan vinden, dan hopen wij dat ze correct wat de fleurig de dij beginnen eigenlijk. Ja. De vrouwje heeft intussen al tientallen zaken boeten door der lijn. Dat kan net zomaar op elk plak, want meesten matten het gwot wel fine kennen. Op een plak werd natuurlijk een protomeesken komen, want anders dan bloot het hingje. Ja, ik ken natuurlijk, meestal ren ik wel eens even nergens deel. Ik denk, ach hé, daar hing het er nog. Dan zet ik hem even nergens oorsdeel. En dan zie ik dan wel weer eens even. Maar ja, meestal bij mij is er een tak. Ja, bij Ali is dan weer ergens oors natuurlijk. Want ja, die paantjes moet natuurlijk net vallen, dat is schande. Maar hoe het algemeen, het is maar correct dat je denkt, nou, hé, dat valt wat op. Daar hing je hem deel. Er ben intussen al een soort meesken blied maken met de lietse cadeautjes. Maar een soort reacties, dat smiet de actie van Ali en Marijke nog net op. We gaan nog maar één mail dan weer omhoog. En een reactie die hem dus gaat krijgen. Maar nee, daar had eigenlijk nog net ietsje echt gereageerd. Nee, jammer genoeg net.